Je komt net van school, veel plannen, nog weinig ervaring. En de kans op een baan is groter dan je denkt. Maar je moet er zelf achteraan. Vorig jaar is ruim 3/4 van alle schoolverlaters aan de slag gekomen. Waarom zou jij daar dit jaar niet bij horen? Kom eens naar het arbeidsbureau. En vraag dan meteen naar de werkvoer-werkmap. Want de kans op een baan is groter dan je denkt. Motorrijtuigenbelasting. U heeft geen acceptgirokaart gehad? Wat is uw kenteken? U hebt nog 3 dagen. Betaal maar gauw. Dat bespaart een hoop rompslomp en ook een boete. Graag gedaan. Dag meneer. Motorrijtuigenbelasting. U hebt uw auto verkocht. Momentje. Bel ons op als iets niet duidelijk is. We zitten ervoor. Nieuwe extra sappige Bounty is nu meer dan ooit een stukje paradijs op aarde. Nieuwe Bounty, met nog meer sappiger friswitte kokos en nog meer heerlijke melkchocolade. Je ziet het, je proeft het. Nieuwe Bounty is nu meer dan ooit een stukje paradijs op aarde. Solide, specialist in het kleine vervoer en in lage prijzen voor 2800 gulden, exclusief BTW, een oerdegelijke tandemmaster met stalen koperchassis, zware middenbalk, bruto laadvermogen van 2 ton en rijksgekeurd. Gratis afgeleverd voor uw deur. Solide Dordrecht, groot in kleintransport. Jor, de nieuwe zuiveldrank van Domo. Ah. Fris en fruitig met meer vruchtensap en minder suiker. Jor. Zuivel om te zoenen. Op Schiphol verwelkomde een uitzinnige menigte de bekende actrice Marilyn Monroe, bekend van The 7 Years Next en Some Like It Cool, en de al even bekende eeuwig rokende acteur Murphy Rogert, onder meer bekend van Casa Negro. They don't have Harper, sweetheart. I'm going home. Het duizendkoppige publiek vroeg zich af wat acteur Rogert zei. Dit is elke dag weer een moeilijk moment. De ochtend is stralend fris begonnen. Nu jij nog. Maar ben je fris, dan weet je hoe je fris blijft. Ben je fris, blijf je fris. Odorex. Woensdagochtend, kinderen naar school. Uurtje getrimd met Carolien, mijn vriendin. Toen, kopje koffie. Ik pak de Friese vlag. Ho, ho, zegt ze. Ik zeg lekker licht, Friese vlag Alphamel. Scheelt het dan, vraagt ze. Nou, zeg ik. Friese vlag Alphamel. Lekker licht en zacht. Bij echte koffiegenieters wappert de Friese vlag. Wie vreemd geld nodig heeft. 5000 Franse francs. Tuurlijk. Of zijn weekendje over de grens wil verzekeren. Alsjeblieft. Sorry, een reisverzekering. Europa-dekking. Als je contant geld op zak wilt hebben voor een gezellig avondje uit. Of een onverwachte zakenreis. Rente, miljoenen lire. Dan kun je altijd terecht op zo'n 30 NS-stations. En aan de grenzen. Daar zou ze gulden graag. Hoe wilt u dit hebben? De grenswisselkantoren. Voor alles en iedereen. Aanbijen. Een hinderlijke kwaal die veel voorkomt. 1 op de 6 Nederlanders heeft er last van. Voelt u pijn, jeuk of irritatie? Vraag uw drogist dan gerust om Sperti. Sperti werkt snel, krachtig en verlichtend. Miljoenen mensen gebruiken het, want Sperti helpt.
Cavo, de Franse wijn voor iedereen. Sometimes when I'm blue, I stop a while and think of you. With your string to fit Levi's 501 jeans, how good it seems. In time I feel new, 'cause it makes me smile and think of you. With that personal fit in Levi's button fly 501 blues. Laat hem ontmerken dat u van hem houdt. Geef hem Smakkels, het ideale tussendoortje. Bereid met echt rundvlees, want dat vinden ze echt lekker. En het is nog goed voor hem ook. Smakkels, de rundvleessnack van Thomas. De lekkerste beloning voor uw hond. Spa, groen, citroen, citroen, gebotteld bij de bron. Lekker zuiver Spa, lekker zuiver Spa, citroen voor jou, voor alle man en vrouw. Lekker zuiver Spa, lekker zuiver Spa. Gebotteld bij de bron, die frisse Spa citroen. Lekker zuiver Spa, lekker zuiver Spa. De Tweede Kamer onderzoekt de zogenaamde affaire Koning. De nazi-kamparts Mengele zou volgens een Braziliaanse politiechef dood zijn. Een commissie onderzoekt het drama in het Brusselse Heizelstadion en de kritiek van de rijkswachters. Goedenavond. De Tweede Kamer gaat een onderzoek instellen naar de bemoeienis van staatssecretaris Koning van Financiën bij de vaststelling van individuele belastingaanslagen. Dat is vanavond in Den Haag besloten. Gerrit van der Wulp. Het onderzoek wordt ingesteld door de vaste Kamercommissie voor Financiën en het zal naar alle waarschijnlijkheid een dag of 10 duren. Het gaat onder meer om de vraag of staatssecretaris Koning terecht de belastingaanslag van tv-directeur Wiebo van der Linden met enkele duizenden guldens verlaagde. Commissievoorzitter Joekes. Er zijn twee duidelijk te onderscheiden punten in het geheel. Het ene, daar heeft de staatssecretaris ook in het openbaar al gisteren geloof ik wat over gezegd. Zijn bevoegdheden, al of niet bevoegdheden om zo te handelen als hij, grof gezegd, volgens Vrij Nederland heeft gehandeld. En het tweede punt, dat concrete geval waar dat dossier op slaat. En waar ook nog een aantal vragen zijn blijven hangen, omdat we het dossier nog eenvoudig nog niet kennen. Nou, die twee te onderscheiden delen, die gaan we nader bekijken. Maar hoe, dat weten we pas als wij het dossier hebben kunnen zien. Ja, en om die twee punten te kunnen beoordelen krijgen nu de Kamerleden dus vertrouwelijk het belastingdossier van Wiebo van der Linden ter inzage. En de Kamerleden willen daarnaast ook nog gaan praten met de Vereniging voor Belastinginspecteurs om zo te kunnen bekijken of het juist is dat de staatssecretaris zich bemoeit met individuele gevallen. Staatssecretaris Koning hield na afloop van het gesprek met de Kamerleden de mond stijf dicht. Maar, schreef hij op een later uitgereikt papier, ik heb het volste recht om in te grijpen en inspecteurs hebben een gehoorzaamheidsplicht. Pas na het onderzoek, en dat duurt dus nog zo'n dag of 10, weten we of het politieke leven van de staatssecretaris op het spel staat. De VVD, zijn eigen partij, is overigens voorlopig tevreden. De Tweede Kamer is akkoord gegaan met het verlenen van een aparte status aan Aruba. Dat betekent dat dit eiland vanaf 1 januari volgend jaar als derde land gaat functioneren binnen het Koninkrijk naast Nederland en de overige Antillen. In aanwezigheid van een delegatie van de Koninkrijksregering debatteerde de Kamer 4 dagen lang met Antilliaanse parlementariërs over de toekomst van Aruba. Het wetsvoorstel dat de zogenaamde status aparte van dat eiland regelt werd uiteindelijk door een grote meerderheid van de Kamer aangenomen. De voorzitter van Rijkswet zijn hun handen te steken. Daartegen zijn de fracties van SGP, RPF en GPV en de leden Wagenaar en Jan Maat, het voorzitter van Rijkswet, is aangenomen.
De afgelopen vergaderweek markeert veel eer een begin dan een slot. Mogen wij weldra gezamenlijk nieuwe, vruchtbare besluiten nemen. Tot ziens. De aparte status van Aruba zal 10 jaar duren. Het is zoals bekend de bedoeling dat Aruba daarna, dus in 1996, onafhankelijk wordt. Nazi-misdadiger Jozef Mengele is dood, dat zegt de politiechef van een Braziliaans stadje in de buurt van São Paulo. De chef zegt voor 90% zeker te zijn dat Mengele 6 jaar geleden in Brazilië is verdronken. Jozef Mengele, hier op een foto van vlak na de oorlog, was arts van het vernietigingskamp Auschwitz. Hij wordt verantwoordelijk gehouden voor de dood van 10.000 mensen, voornamelijk Joden. Vandaag is in Brazilië het lijk opgegraven van de man die volgens de Braziliaanse politie Mengele is. Een team van West-Duitse, Israëlische en Amerikaanse deskundigen is naar Brazilië onderweg om de juistheid van de laatste gegevens over Mengele te onderzoeken. Vandaag werd ook bekend dat de Paraguaanse dictator Alfredo Stroessner zijn komende bezoek aan West-Duitsland zou hebben uitgesteld. Stroessner, die van Beierse afkomst is, heeft jarenlang voortvluchtige nazi-misdadigers onderdak geboden in zijn land. Onder hen zou ook Mengele zijn, maar Stroessner heeft dat steeds ontkend. Hij zou oorspronkelijk volgende maand naar West-Duitsland komen. De oppositie heeft daar zware kritiek op geoefend wegens Stroessners vermeende nazi-sympathieën. Een bemande ruimtevlucht is begonnen in de Sovjet-Unie. 9 maanden lang hadden dit soort vluchten stilgelegen. Vanmorgen vroeg gingen deze 2 cosmonauten op pad. Beiden veteranen in de Russische bemande ruimtevaart. Commandant van de vlucht is kolonel Vladimir Janibekov, die 4 van dit soort expedities achter de rug heeft. En zijn metgezel, de technicus Viktor Savinich, die 1 reis van 75 dagen heeft gemaakt. De bedoeling is een koppeling in de ruimte tot stand te brengen met het experimentele ruimtestation Salyut 7, dat al 3 jaar in een baan om de aarde cirkelt. Er werden al beelden van de 2 veteranen ontvangen tijdens hun werk in de ruimte. Het is niet bekendgemaakt in Moskou wanneer de koppelingsprocedure in de ruimte begint. Westelijke waarnemers denken dat veel reparatiewerk aan de Salyut 7 moet worden gedaan. De muren van deze flat in Dordrecht staan op instorten. Steeds meer bakstenen die tegen het beton zijn gemetseld laten los. Langs de bovenste verdiepingen van 3 flats zijn inmiddels grote scheuren ontdekt. De gemeente vreest dat de muren op korte termijn zullen instorten. Daarom worden ze zo snel mogelijk ingepakt. Maandag wordt beslist of de muren worden afgebroken. De politie wil daar niet op wachten. Uit vrees voor vallende stenen zijn vanmiddag 2 drukke wegen die langs de flats lopen afgesloten. 2 jaar geleden kwam op een andere plaats in Dordrecht de muur van een flatgebouw naar beneden. Die is inmiddels gerenoveerd. Men vreest dat ook andere Dordtse flats vanwege loslatende stenen zullen moeten worden opgeknapt. De oorzaak van de problemen is nog niet bekend. VVD-leider Nijpels wil een Europese aanpak van het sportvandalisme. Hij zei dat op een congres van Europese liberalen in Groningen. De Europese liberalen en democraten zijn voor een vergadering 3 dagen lang bij elkaar in de Groningse Martinihal. Een congres van afgevaardigden uit 9 landen. Liberalen die in Europa, in het Europees parlement, onder politieke leiding staan van de Franse politica mevrouw Simone Veil. Maar ook de Italiaanse oud-premier en tegenwoordig minister van Defensie Spadolini is er. Net zoals ook de West-Duitse minister van Economische Zaken Bangeman, de nieuwe FDP-leider. En natuurlijk ook Ed Nijpels, die het congres aangreep om naast de Nederlandse aanpak ook een krachtige Europese aanpak te bepleiten van het sportvandalisme. Daden een week na de voetbalramp, zo zei hij. Vorige week was iedereen nog geschokt, maar dat vertrouwen, die schok, dat ebt langzamerhand weg. En daarom denk ik dat we vandaag als liberalen een oproep moeten doen aan al die Europese regeringen om niet alleen maar geschokt te zijn,
niet alleen maar te praten, maar ook om daadwerkelijk met een actieprogramma te komen, daadwerkelijk maatregelen te nemen